Nou jongens, oh. Vegan dumpling? Hallo, ik ben Marije. Welkom bij een nieuwe video. Gisteren plaatste ik een foto op Instagram met de vraag of jullie nog leuke ideeën hadden voor een nieuw experiment. En ik heb reacties gekregen en een eentje daarvan was van Kirsten Jacobs. En die stelde voor om een week als vegan te leven. Maar niet zomaar een vegan. Nee, een vegan volgens het principe van HCLF. Wat zeg je? Betekent dus high carbs, low protein. Op deze manier ben je vegan waarbij je heel veel fruit eet, heel veel groenten en maar slechts 10% is vet en 10% is eiwitten. Dus 80% carbs. Ik vind het heftig, maar ik ben niet vies van een uitdaging, dus ik ga hem aan. Check even wat voor producten ze hier hebben. Fruit and vegetable wash. Wij zitten tijdelijk even in een Airbnb op Wall Street. En ik denk dat dit meisje ook vegan is. Wat natuurlijk wel ideaal uitkomt. Ze heeft allemaal vegan proteïne en oats en peanut butter powder en zelfs die yeast seasoning. Wat volgens mij ook als een soort van vegan kaas wordt gebruikt. Dat weet ik eigenlijk niet zeker. Ik moet nog even research doen. Dus ik heb net al voor ontbijt even een shake gemaakt met banaan, peanut butter powder, turmeric en vegan eiwitpoeder. Dus dat was heel lekker. Ik heb net al even wat onderzoek gedaan naar deze manier van vegan zijn. En er schijnt dat er heel veel atleten zijn die pronken met sixpacks. En dat ze zeggen dat dit de sleutel is tot hun succes met betrekking tot afvallen. En strak worden en gezond en dat soort dingen. Dus ik dacht sowieso, omdat ik natuurlijk nu heel veel carbs ga eten, is het wel interessant om een beetje bij te houden wat mijn lijf doet in die week. Dus ik dacht ik ga mezelf even opmeten. Maar ik heb natuurlijk geen meetlint in huis. Want wie heeft er in 2016 nog een meetlint in huis? Dus ik heb het met een iPhone kabeltje gedaan. En ik heb zeg maar streepjes gezet tot punten op mijn middel. Zodat ik kan zien of er centimeters af zijn of niet. Slim of slim. Ik heb de hele dag op fruit geleefd en ik denk een beetje te weinig. Dus ik heb nu echt honger. Ik ga mezelf nu trakteren op wat ik vind wat de lekkerste fastfoodketen is van Amerika. Oh, hier heb ik zoveel zin in. Mensen, kinderen, het lijkt wel alsof ik zwanger ben. Serieus. Check dit. Nou jongens, ik verwacht dus een tweeling. Dan weten jullie dat ook gelijk. Het is inmiddels 9:30 en ik ben nog aan het werk voor Women's Health. De storm in mijn buik is weer een beetje gaan liggen, gelukkig. En ik ga zo lekker slapen. Hallo, goedemorgen, dag 2. Ik heb alweer een halve dag erop zitten en ik heb tot nu toe alleen maar smoothies gegeten. Gedronken. Maar ik ben er ook achter gekomen dat Oreo's vegan zijn. Ha! Laat ik dat nou net niet heel vervelend vinden. Dit is trouwens echt een heel lekkere juice. Er zit echt van alles in. Date night. Voor het geval je het afvraagt, ja, ik heb weer deze jurk aan, maar hij is heel erg leuk en ik heb een date, dus ik doe een jurk aan. Dus hou je mond. Ik mocht hem aan. Max, denk je dat jij vegan zou kunnen zijn? Nee. Nee? Nee. Maar dan niet? Ik hou van dode beesten. Hey, wees niet zo'n eikel. Vis, zwem niet zoveel. Sommige dingen kun je niet vragen, hè? Snap je wel mensen die vegan zijn? Oh ja hoor. Ik vind vegan wel moeilijk. Vegetarisch snap ik wel. En zeker als het vanuit principes is als de bio-industrie is een puinhoop en ik wil daar niet aan bijdragen. Begrijp zoals ik wel. En dat je daar op zich ook eieren en kaas bij kan trekken, snap ik ook wel weer. Begrijp het allemaal wel. Ik vind alles met mate dus ook mate. Ja, misschien wel ver om ook alle stofjes uit te sluiten. Bedoel je dan eigenlijk? Ja, nou ja, dat is dus wat vegans doen. Dat vind ik moeilijk. Ja, dat bedoel ik. Communicatie is de sleutel tot een goed huwelijk. Nou, we gaan nu naar een restaurant wat schijnbaar een beer, ontbijt... pizza, pasta, burgers. Daar gaan we vast niet heen, of wel? Nee. We gaan naar een restaurant... Because why should I have any fun? We gaan naar een restaurant wat bekend staat om zijn vegan dishes. Maar ze hebben er ook gewoon burgers en friet voor die daar. Oké, dat wist ik niet. Ik dacht dus dat ik de hele avond op gras moest kouwen, maar ik ben nu al blij. Ik ben een goede vriendin. Vegan appetizers. Die pitabroodjes, maar geen kebab. Fancy choppings. Dit is vegan mac and cheese met groenten. En kip. Breakfast. Dit is dus gewoon bij iedere deli te koop. Nou, heel veel smaak heeft het niet. Maar de optie is er. Oké, het is dag 3. En...
update. Met deze manier van vegan zijn is de bedoeling dat je dus overdag vooral fruit eet. Maar bij mij resulteert dat er een beetje in dat ik rond 2 uur gewoon zat ben van fruit. En dan heel erg honger krijg. En dan alleen maar Oreo's gaan vreten. Dus ik weet niet of dit nou echt een gezonde manier is. Hou even. Ik let nooit op, hè, dus ik weet nooit precies wat er aan de hand is. Ja. Maar als je alleen maar fruit mag eten, ja. Hoe past die wrap van vanmorgen daar dan in? Ja, dat was eigenlijk dus ook niet helemaal goed. Zo, je typische dit gebeurt er als. Dit gebeurt er als ik zeg dat ik iets ga doen. Nee, maar ik ben nog steeds vegan, maar ik ben gewoon een net even dat het mij iets beter uitkomt. Ja. Het is inmiddels 5:30 en nu sterf ik echt van de honger. Ik heb 2 sapjes gedronken en een vegan wrap. That's it. I'm not doing this good. I'm not doing this good. Ik wilde allemaal dingen door elkaar zeggen, wilde ik. Help mij, help. Dit gaat niet goed. Ik doe het niet goed. Ja. Wordt niet goed. Ik word niet goed. Ouderwetse Belgische pataten. En die is niet voor mij. Wat was dat ook weer? Herbacado? Afro Herbie? Herbia? Oh jongens, ik ben zo'n gelukkig meisje. Vegan brownie! Is goed! Mijn chocolate fix wordt weer aangevuld. Ja, dit is dus allemaal vegan. Vegan cheese, vegan everything. Vegan champignons, vegan spinazie. Deze video gaat vooral om ik en jij die aan het eten zijn. Schaam, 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 schaam. Maar ik heb weer een bol bij Chipotle. Nog een verslaving deze vegan week. Terry's. Ze hebben 3 locaties. En ze hebben alleen maar vegan job, maar het is echt super nice. Ik heb nu een breakfast wrap. Ik ben heel benieuwd. Dit is echt het allerlekkerste ooit. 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 Echt waar. Ooit. Ik heb net een lekkere salade gehaald. En toen zag ik ook deze. En kwam ik erachter dat die ook vegan is. En wil ik gelijk even een punt maken, want mensen denken altijd dat vegan meteen automatisch gezond is. Maar dat is dus niet zo, dat jullie dat wel even in je oren knopen. Bijvoorbeeld dit is in principe gewoon ook heel veel suiker en allemaal andere onnatuurlijke meuk. Prima natuurlijk, maar ik kan ook een hele dag op pure Tony Chocolonies leven. Goed idee trouwens. En dan ben ik ook vegan bezig. Betekent niet dat het gezond is. Dus dat. Ik heb net mijn laatste avondmaal gehaald. Vegan dumplings met sojabonen. En nog een beetje salade. Ik denk dat ik inmiddels wel wat conclusies kan trekken. Namelijk dat het me echt best wel goed is bevallen eigenlijk. En dat had ik niet verwacht. Ik dacht echt dat het veel moeilijker zou zijn om helemaal vegan te gaan. Maar ik denk ook dat het gewoon in New York je heel makkelijk wordt gemaakt. Want er zijn zoveel opties, zoveel lekkere dingen. Ik bedoel, hoe lekker heb ik gegeten deze week? Pizza, wrap, quesadillas. Echt zoveel lekkere dingen. Ik dacht dat ik heel erg moeite zou hebben met de kaas en eieren. Maar er zijn gewoon alternatieven voor. En die zijn eigenlijk best wel heel erg goed. Dus ja, ik ben wel positief verrast. Wel moet ik zeggen dat HCLF, High Carbs, Low in Fat, daar ben ik toch echt geen voorstander van. Ik denk dat het veel gezonder is om iets meer eiwitten te eten en ook iets meer vetten. Van vet word je niet vet. De hele dag of de hele ochtend op sapjes en fruit. Ik word er gewoon niet gelukkig van. En ik vind dat eten daar vooral ook om draait. Ik denk dat ik zoveel mogelijk vegan blijf eten. Het heeft mijn ogen geopend. Tot zover mijn conclusie, denk ik. Nou jongens, ik heb weer de truc met mijn meetlint gedaan. En hier ben ik ongeveer 1 centimeter kwijt. Niet dat dat mijn doel was. Even dat dat wel duidelijk is. Maar het is interessant. Alles voor het experiment, toch?